applaus. Ja, dit al even een tijd oud, hè? Zelf weten. Van harte welkom bij het Gutte Listloekersdebat, georganiseerd door Omroep Friesland, de Realte Kranten en het Fries Dagblad. Want morgen dan mag je een heel miljoen Friesen bepalen in het stemlokaal waar de komende 4 uur hier onder knoppen draaien maar in dit prachtige provinciehuis. En of jouw stemmen en op wat je stemmen hing het misschien ook wel van dit seizoen af. Want de listloekers gaan met elkaar in debat over alle zaken die het Friesland aangaan op politiek met. Ijziekjen, Tialf, culturele haatstijd, waar gaat het geld heen? We nemen het alle jaar in deze debatten. Het gaat om die dream voor onze mooie provincie. De dreamen voor Friesland. En mensen thuis, die hazen ik. Sjö maar. Mijn droom van Friesland is onafhankelijk worden van Nederland. Dat de politiek eindelijk eens een keer ophoudt met heel te vergriemen aan kilometers asfalt in dit prachtige Friesland. Mijn grote droom is dat ik in Friesland gewoon overal mijn Friese taal praten kan. En dat iedereen me verstaan kan. Dat zou ik heel mooi vinden. Dat de mensen zich realiseren wat voor een prachtig Friesland we hebben. En dat is een deel mij. Mijn droom voor Friesland is dat de kloof tussen de Randstad en Friesland minder groot wordt. En geen jukels van wienmolens waar je als je een gehoorapparaat had dat je er knettergek van wordt. Ja, de listloekers gaan heel tijd in duo's maar elkaar in debat over verschillende onderwerpen. Simone hier er al eventjes over. En om nou vat te komen dat het een oeverloos verhaal wordt, die verwacht zich net bij politici, hebben wij betocht dat na 2 hele minuut deze zoemer klinkt. En dan is het die maar de discussie. En we hebben de listloekers uitdagen om met haar dream te komen. Maar dan in kwarte tijd. In 20 seconden mag ze alle jaar rennend van de trap haar dream vertellen. En er is altijd iemand die moet het spits aanbieden. En dat is Janne Witske de Vries van de PvdA. Mijn dream van Friesland is dat elke hier wijzen kan wat er wijzen wil. Omdat je goed werk hebt. Omdat je het beste uit jezelf halen kiest met perfect onderwijs. En omdat je lokkig en zo'n oud werk kiest. Daar werk ik elke dag heel graag voor. Nou, de kop is eraan. Nummer 2 is Anja Haga van de ChristenUnie. Go! Ik geloof dat we alle jaar terug één god maken binnen. En dat maakt het dus alle jaar lieke volle werk. Mijn droom van Friesland is dat het zwaar dichtbij is en dat mensen naar waar omzien. Dat er werk is voor elkenien, ook voor mensen mijn beheiding. En dat Friesland workzaam is, zonder fossiele brandstoffen. Dus ja, jou het leeuwen en stem ChristenUnie. En de nummer 3 in dit eerste blok is Max Adema van de PVV. Vertel je dream, Adema. Mijn droom is dat Friesland de mooiste provincie blijft van Nederland. Maar meer werk, goede verzorging voor iedereen, geen wienmonen en meer invloed voor elke burger. Dus kom morgen uit de stoel, blinder, en ga naar de stembus. Stem PVV. Ja, het Friese landschap dat is van Grutte Weren, dat vinden alle partijen vanzelfs. Maar daarmee ben je er net, want wat er op die groen zit en wat er onder zit, daar moet de provincie plan voor maken. Ja, laten we eens debatteren. In de arena, heren. Zien elkaar. Johannes Kramer van de FNP en Frits van der Honing van GroenLinks. En ja, heren, we hebben de eerste stelling voor de eerste 2,5 minuut van je als volgt betocht. Liepijziekjen moet verbinden worden. En red ze maar hier. Dat hier juist erom met het gaat slecht met de liep in Friesland. Daarom moeten we alles aan om de liep van Friesland te behouden. En krijgt op dat moment op de FNP op om de liep en de aaien uit het land te halen. Het is echt een grote zonde.
Je had Van der Honing het Liphuisziek in Juster al verbieden wil. Waarom had er toen net een motie in de steden? En toen er het er hier, maar toen was er net. Want een heel soort Friesen weer het Liphuisziek. 5000 naaiszwargers hebben we in Friesland. Die toch een heel soort goed werk. Te jaren maar de boer. Die mensen hebben gewoon nodig om het ijszieken en de naaiszwarg goed stal te jammer. Het is ijszieken, mooi verplicht naaiszwarg. Het is heel jammer dat de FNP dat lustig heeft. We hebben verschillende keren vaststellen om met lippen aan zieken om daarmee op te houden. En het is het verhaal van jou dat pas thuis in de 50 jaren van de vorige eeuw, dat jij thuis in het museum, in modern en green Friesland, denken we muziek rijden voelt. Elke stem op de FNP is een oorslag op de lip. Nee, Van der Honing, het gaat om de liphuiszieken in combinatie met verplichte naaiszwarg. We gaan naar 40.000 hectare gruitvogelland. Dat moet stal krijgen, mooi help van naaiszwargers. Dan moeten we ze net het land uitjaaien, de boeren het verbieden en liekers de Partij voor de Dierenmol zelfs de naaiszwarg verbieden. Geen lip wordt geholpen van achter een bureau. Het gaat om ijszieken, mijn naaiszwarg. Want als dat houdt dus het gaat erom dat je elke keer 6000 lip aan het land hebben willen. Dat is 6000 kansen minder voor de lip. Maar Van der Honing, en echte ijsziekers, een echte vogelliefhebber, die liet aan lezen. En ik roep jou op, bloem mij jouw tengels van die aaien nou. Lid ze lezen. Ik heb een vraag voor jou. Hoe kan het dan dat in alle andere provincies de lippen staan het nog minder doet als in Friesland? Dat komt juist omdat er 5000 naaiszwargers zijn die maar het ziel van die lipzwargen en net zoals jou zuid het land jaaien willen, maar die jaren er gewoon bij. In elk geval net omdat de FNP de aaien uit het land helpt. Het komt erom, toch partijen als GroenLinks die echt voor de lipzwargen en de lip echt in Friesland een kans willen. GroenLinks wil alleen maar verbieden. GroenLinks wil alleen maar verbieden. De mensen, de jagers, de fiskers en de boeren het land jaaien. De natuur is van ons allen. We moeten er machinaal verzwargen. Mooi nooit. Ik mijn naaiszwarg, ik mijn ijszieken. En juist daarom zeggen ze jou, lezen die aan, jou de lip een kans. Als Van der Honing gewoon docht wat hij zei, dan hield ik gewoon een motion in op het moment dat er een kans is en net af in de steekbakjes in door. Dat wij dat witte vaak hebben, dat wij witte vaak Van der Honing hebben en het door de FNP steeds negeert is. Toen je de kans in was je net van de elke stem op de FNP is een oorslag op de lip. Prachtig. Nou, als ik eerlijk zou zeggen, dan had hij het redelijk makkelijk. Ze hadden het goed praten. De vraag is of Sander de Rauwe en Margreet Mulder van D66 en Sander de Rauwe van het CDA dat ik zou doggen. De volgende stelling is, en we hier niet het al omtinkende voor, uit wie naam kwamen ze hier een petitie aanbieden. Tjin, zoutwinning benammen en gaswinning ook. Het verzakje van alle huizen en de groen en de boaien. Uw stelling is, slachtoffers van zout- en gaswinning hebben niet aan het provinciebestuur. Margreet Mulder. Ze liet het maar gebeuren, toch? Wij zijn het met de stelling eens. Want wat doet de provincie als mensen proberen schadevergoeding te krijgen voor de verzakking van hun huis door bodemdaling? Dan krijgen wij een voorstel voor ons neus voor een provinciaal loket. En de provincie die kan eigenlijk niks doen aan schadevergoeding. Dat kan het Rijk. Dat provinciale loket is een soort blij maken met een dode mus. Want de mensen kunnen wel informatie krijgen hoe ze bij de commissie kunnen komen. De beoordelingscommissie van het Rijk die moet beoordelen, is de schade inderdaad veroorzaakt door en krijgt u een schadevergoeding. Maar die commissie kan niks meer. Want het grote... Dus eigenlijk hebben we niks onder het provinciebestuur als slachtoffer van gas- en zoutwinning Drouwen. Als het aan het CDA ligt, staan wij gewoon achter deze mensen. Het maakt me helemaal niks uit, de bureaucratische discussie. Maar daarmee suggereert u dat wij niet achter deze mensen staan. Dat is natuurlijk flauwekul. Dat de provincie niks kan doen, daar ben ik het niet mee eens. Onze eigen gedeputeerde Sietske Poepjes ondersteunt de mensen. Omdat er juist heel veel papieren vaak nodig zijn. Precies die bureaucratie die u bedoelt. Maar laten we dan de mensen daar alleen voor die papieren staan. Of zeggen als provincie, nee, we staan achter jullie. We staan achter jullie bij de zoutgebieden. We staan achter de Schelling. Als u zegt, nee, geen gasboring hier. Dat kunnen wij als provincie doen. Dat mogen we doen. Laat het niet afweten. Ik zou zeggen, ga door met het steunen van de mensen. Met het ondersteunen en het geluid laten horen in Den Haag. Maar ook dat is onze taak, mevrouw Mulder. Het ondersteunen van de mensen spreekt voor zich. Maar dan moet je ze ook werkelijk ondersteunen. En die beoordelingscommissie landelijk, die functioneert niet. Dus wat wij willen, is dat de gedeputeerde naar Den Haag gaat en zegt, dames en heren, u hebt hier een beoordelingscommissie die niks doet. Daar zijn wij van afhankelijk. We moeten achter de mensen staan. Natuurlijk of het nou de Schelling is op het vasteland. Maar je moet we moeten ze steunen en we moeten samen optrekken naar Den Haag. Is hier dat een Max van den Berg nedig? Hier zijn mensen nodig zoals Sietske Poepjes, die al naar Den Haag gaat. En ik ga met haar mee. En wat mij betreft gaan we met z'n allen naar Den Haag om achter onze eigen mensen hier te staan. Wij zijn er voor Friesland, niet voor Den Haag. Wij zijn er voor de mensen die gedupeerd zijn door schade en zoutwinning. En
U zegt van onze gedeputeerde die doet moeite voor ons in Den Haag. Maar hoe kan het dan, meneer De Rauwe, dat wij statenbreed een motie hebben aangenomen waarin we zeiden geen gaswinning meer. En wat lees ik 3 dagen geleden in de krant? De NAM heeft een vergunning gekregen om extra te boren bij Moddergat. Hoe kan dat dan? Dat komt omdat u dit kabinet gedoogt. D66 steunt het kabinet. Dat heeft er helemaal niks mee te maken. Absoluut. Ja, zeker. Ja, dat vindt u niet leuk, maar dat is wel de waarheid. Het gaat erom. Ik hoor nu de VVD en PvdA achterman boos worden, dat snap ik, dat gun ik u. Maar het is dit kabinet, het is deze minister Henk Kamp die de vergunning verleent. Dus als wij het niet willen, laten we dan samen optrekken. Niet hier bekvechten, maar samen optrekken in Den Haag. Dat kunnen we met elkaar doen. Samen optrekken in Den Haag, prima. Maar een gedeputeerde hoort haar verantwoordelijkheid hierin te nemen. Die neemt het zeker. Heb ik al een sommeliet? Heb ik al een sommeliet? Alarm! Ja, en gebeurt is eigenlijk wat we nou krijgen net wonen in dit huis. Dat Den Haag weer in de discussie sloopt. Het tweede debat nog maar. We zullen dat de rest van de sturing, maar de kandidaten die dit hier debatteren, bezieken te voorkomen. Ja, de tweede ronde die wordt viert door Fenna Veenstra van de SP en Klaas Kielstra van de VVD. En de stelling is, boeren krijgen te volle romte in ons landschap. Fenna Veenstra. Dat klopt helemaal. Megastallen hebben niet de toekomst, maar duurzame landbouw heeft de toekomst. We moeten juist minder produceren voor meer, in plaats van meer produceren voor minder. Met alle bijkomende ziektes, eenzijdige landbouwziektes. Mevrouw, u gaat echt volledig voorbij aan het belang van de boerenstand in Friesland. Dat is ontzettend belangrijk voor de werkgelegenheid. Boeren produceren heel kwaliteitsbewust. Nederland is op 1 na grootste voedselexporteur ter wereld, op Amerika na. En Friesland speelt daar zo'n belangrijke rol in. En u negeert dat helemaal. Wat u wilt is een soort kleinschaligheid, een soort zelfvoorzienendheid. Ja, wat u zegt is, dat kan helemaal niet. Wij moeten de wereldbevolking voeden. 9 miljard mensen straks. Dat is natuurlijk flauwekul dat wij vanuit Friesland de tweede voedselexporteur ter wereld. Daarnaast zorgt u ook nog eens een keer voor dat als wij dat gaan doen, dat de lokale bevolking geen eigen boterham meer kan verdienen. Maar je draait wel een hele bedrijfstak de nek om, mag ik hem zeggen. Zeker niet, want de Nederlandse bevolking wil biologische landbouw, wil eerlijke producten. En als wij eerlijke prijzen hebben voor een eerlijk product. De boeren zijn buitengewoon kwaliteitsbewust bezig. Ze bieden eerlijke producten. En daarnaast biedt de boerenstand ook geweldig veel werklozen. Kijk naar de fabrieken. Werkgelegenheid bedoel je waarschijnlijk, ja. Werkgelegenheid in Eeuwig. Kijk, 400 banen komen daarbij. En straks misschien nog wel veel meer. Friesland Campina, hoeveel boeren een internationaal gaan hun bedrijf verliezen omdat ze de concurrentie niet aankunnen met megastallen? Hoeveel jonge boeren kunnen niet verder? U praat steeds over megastallen, maar die hebben we hier niet. Dat zijn grote boerenbedrijven. Laten we dat zo houden. En de boeren zijn buitengewoon verantwoordelijk bezig met hun eigen bedrijfsvoering. Daar zijn we trots op. En de VVD wil de boeren de ruimte geven om verder te ontwikkelen. Ja. Daar hebben we met z'n allen baat bij. Dat biedt werkgelegenheid. En dat biedt ook voor alle mensen in de wereld gewoon eten. Want dat willen we toch? Zonder boeren geen voedsel. Wij willen een eerlijk product voor een eerlijke prijs. U krijgt nu een eerlijk product, maar wel met een boerenstand die er buitengewoon van bewust is. Dat doen de boeren elke dag en ze krijgen wat de VVD betreft alle ruimte. Deze ruimte leidt tot eenzijdige landbouw met ziektes, plagen, muizenplagen, ganzenplagen. Ook dat is niet waar. Boeren bieden helemaal geen eenzijdig product. We hebben geen ganzenplagen hier. Wilt u dat beweren? Dat ligt niet aan de boeren. Dat heeft heel andere oorzaken. De boeren bieden buitengewoon. Dat is de oorzaak van de eenzijdige landbouw en dat er niet meer beweid wordt. Een goed product tegen een eerlijke prijs. Dat bieden de boeren op dit moment. Dat bedoel ik. We winnen nog al die bakjes zelfs. SP, VVD, dank u wel. Nou, dat wie de eerste ronde debatten. We het drieën van Lis Loekershaan. We zijn daar om de tweede drietal. En de eerste die het boppen onder de trap kleer ziet is Johannes Kramer van de FNP. Mijn droom voor Friesland is een eerlijk en sociaal Friesland. Een werkbaar en green Friesland. Zonder megawindmachines. Een Friesland voor jou, voor mij, uw Friesland. Zolang als de wind van de wolken waait en het BM groeit en bloeit. Stem FNP. Nou, knappe timing ik van Kramer. Want nota giet het dag hield niet goed. Maar eens even zien wat Retse van der Honing van GreenLinks ervan maakt. Mijn droom voor Friesland is een Friesland waarin we eerlijk delen. Een schijn Friesland.
Op 50.000 hierwenten zonnepanelen. Goeie gezondheidszorg voor iedereen. 4.000 nieuwe banen in de energiesector. Dat is mijn droom voor Friesland. Ja, en hij komt krek uit een verhit debat, maar stiet nogal weer boppen onder de trap. Klaas Kielstra van de VVD. Mijn droom voor Friesland is, als ik straks in het buitenland ben, dat ik overal zeg Made in Friesland. Omdat ik dan weet dat hier het werken wordt, dat je innoveert wordt, dat je ontzettend volle mensen een baan hebt. En dat ze daarmee een heel goed leven in Friesland hebben. Dat is goed voor Friesland, dat is goed voor u alweer. En daar droom ik elke dag van. Nou, we hebben 6 dromen aanst krijgen er nog 3. Maar we hebben eerst nog een debatronde. Debatronde 2. En die gaat over yield. Want het lieke wel de Aroene Fjouwer hier dat het yield net opkoe. Het klotst het in de plint noon. Nee, dieken aquaducten het koe net op. Maar hoe mat dat nou eigenlijk met dat yield? In de arena. Hij is krek op ademkaam van een debat. Ja. Sander de Rauwe van het CDA en Janne Wietske de Vries van de PvdA. Ik begin even bij de Jo de Rauwe, want dat yield klotste bij de plinten op. Jo is de remmat erop. Maar is dat net een beetje een mislediging van jouw CDA-collega's van de Aroene Fjouwer hier? Nou, ik ben heel blij met de investering die we gedaan hebben. En je ziet het ook terug. Hè? Friesland groeit, Friesland bloeit. We hebben de wegen op orde. Maar onze stelling is, we moeten niet vergeten de koopkracht van de burgers. We moeten niet vergeten de werkgelegenheid. En daarom wil het CDA ook belasting teruggeven aan de mensen die het opgebracht hebben. En daarom pleiten wij ervoor belastinggeld terug te geven. Juist voor de koopkracht, juist voor de werkgelegenheid. We hebben het goed gedaan, maar nu is ook de burger aan de beurt als het gaat om de koopkracht. Wij vinden dat we een hele geweldige investering die in economie, maar ook in de meerskip van Friesland. En daarmee zijn we op termijn voor een hele soort blijvende baan zorgen. Dat heet economische structuurversterking. Maar we gaan ook zorgen voor banen op korte termijn. Met het bedrijfsleven, maar ook met het onderwijs. En we gaan heel wat investeren in energiemaatregels, energiezuiniger maken van wenningen. En dat levert meestal een gemiddelde huishouding €300 per jaar op. En dat is heel broekbaar. En dat is de laatste verlichting waar de Partij van de Arbeid nou ziet. Want zulke maatregels, dat levert banen op. Dat is goed voor het milieu. En het is goed voor de beurs. Nou, daar zetten wij het nu op vermogen. Echt voor de toekomst op in. Uitjaan. Uitjaan, zei Janne Wietske de Vries. Ja, investeren. We moeten het allereerst verdienen met z'n allen. We moeten het allereerst verdienen met z'n allen. Dus we moeten inzetten op meer kredieten. Want bij een krediet geef je vertrouwen aan een bedrijf. Maar dat is bij precies een subsidie, wat wij doen, bij een subsidie geef je het weg en is het op. Dus we moeten meer kredieten. Geef ons MKB de ruimte. Dat er echte banen komen. En zorg alsjeblieft, mevrouw Janne Wietske de Vries, voor lastenverlichting. Ja, doe maar met als ons je mee als CDA. goed naar hoe wij het programma Werkje van Friesland in elkaar zetten, dan komt 2/3 van al dat geld komt waarom. Dat hebben wij op een hele toeke manier die in. Dat ben je subsidies. Maar pas op dat u de dat burger niet binnen vergeet. kredieten, dat binnen leningen. En daarmee hebben we een permanente motor voor uw economie maken. Want dat geld dat kan voor toekomstige generaties heel die Heel daarop mooi. Maar denk ook aan de lastenverlichting. Heel Denk net vergeten, zei maar die krijgt ook aan bij een u lastenverlichting. €300 per jaar. En dat is volle meer als die Niet opzet alleen van jou. subsidies. Dat gaat over €15 per jaar. Voor een Lietse auto. Nou, ik denk dat u Bij even u de gaat het belasting om, even van het CDA moet om invullen. grotere bedragen. Zou ik En zeker dat is doen. echt Raad een ik iedereen aan. Wat levert het op jouw auto op? Het levert een gemiddeld gezin ongeveer €300 per jaar op. Dat is echt een forse lastenverlichting. En dat hebben we nodig. De koopkracht €300 gaat voor een Hummer of een PC hoofdtrekker. De PvdA rijdt denk ik niet in die auto. Een gewone Lietse auto van een lichte categorie, dan gaat het om €15 per jaar. In het voorstel van het CDA. Nou, ik zal echt u oproepen om nog een PDF in te vullen. Dus tegen dank Biden. Dank u wel. Goh, die zoomer die ken ik heel verlossend werkje, hek wel in de gaten. Is net voor de kandidaten, dan is het wel voor het publiek. Een nij college, dat hebben we direct in de gaten. Maar je mag je mooi stemmen en blijf er nog even bij, want we hebben nog een aantal punten dat we hier op praten moeten. We zitten eens even hebben over de trein. Friesland neemt de trein net serieus. We boemelen al 44 jaar in hetzelfde tempo naar de Ronenstad. Is de stelling met twee dames nou debatteren zullen, Margreet Mulder van D66 en Anja Hagen van de ChristenUnie en Jo Maaien het spits uitbieden. Nou, de ChristenUnie had de Aroene Fjouwer hier bijna 70 keer actie ondernomen om het IPB-vervier
Friesland te verbeteren. Dat heeft net geholpen. En dat had geholpen, want dankzij de ChristenUnie reden er meer treinen tussen Zwolle en Ljouwert. En werd ook onderzocht of ze sneller rijden kunnen. Maar dat is nog net gebeurd. Maar Die je Rijnsziek kan is wel nog hetzelfde. afvragen, waarom moesten wij 70 keer initiatief tonen? Dat kwam omdat het college wat er nou zit, het liet alwitten. Want het FNP-deputière, die had namelijk de spoorlobby oerlitten onder de deputière van Greensland. Luister je goed, FNP-deputière liet de spoorlobby oer om Greensland. Wat is er verkeerd dan? Dat rostje wij op achter staan. Je had nou bij in het Nijs de nachttrein. Grenskruitenmal, Drenthe, Ek, Friesland net. En D66 die had al rond de fjouwer helemaal niks die. En ik had even naast ze hebben wel geteld 0 moties, 0 vragen in te zinnen. Maar er stond ChristenUnie lijst. Misschien ben je meer een autopartij. Nee, dat geen zin. Nee? Nee, Oh. Uiteraard zijn wij geen autopartij. Nee. Soms moet je de auto wel eens pakken. Maar wij zijn natuurlijk een openbaar vervoerpartij. Ja. En een fietspartij overigens ook. Oh, de dus fiets, gewoon ja. schone Ja. manieren van vervoer. En wat wij bijvoorbeeld heel bepleiten in ons verkiezingsprogramma... is dat je fietsrekken op de bus hebt... zodat je die combinatie, die aansluiting beter maakt. Er moet toch wel een bus in de buurt komen. Maar laten we het even over de trein Ja, hebben. zeker, Want dat, je hebt dus de oude precies. fjouwer die net zo Niks vreselijk volle aan de trein. Beweert de ChristenUnie. Dus je krijgt regels in je verkiezingsprogramma. Je had 0 moties in te zinnen. Je had 0 vragen gesteld. Je had En je helemaal wilt niks daarmee dienen. suggereren dat wij het niet belangrijk vinden. Nou, dat Maar je is let niet het net helemaal zien, in waar. ieder geval. Wij Dus hoe hebben willen jullie jouw attentie moties aan letten? van harte gesteund. Het waren goede moties, dus die eer komt helemaal aan u toe. Maar het zit net echt in jouw hart dat je zegt, ik ga ervoor. Want jou don eigenlijk heel weinig doen. Wat ga jou er nou extra aan doen? Komt u erbij, mevrouw Jullie het net Haga? zien. Wat Het ga zit je ze- de Aron of jou hier De niet afgelopen om 4 die jaar hebben wij spoorbereikbaarheid te verbeteren? hebben wij onze aandacht gespreid. Wij hebben de moties gesteund als het ging. En we hebben ook een voorstel ingediend. Gelukkig dat die moties de wien van de ChristenUnie, Dat zodat was je heel ze prachtig. steunen Dus het is kon. mooi dat je het in Turk, voortouw zeg maar. neemt. Maar dat wil niet zeggen dat je elkaar daar niet in kunt steunen. Want als je elkaar niet steunt, dan bereik je ook niks. Dus Wij dat is leert ook, mij de steun u van kunt blij zijn met D66. onze steun of niet. Dat is net Ja, wat u wilt dat natuurlijk. leert mij Maar in de het hoofd- openbaar vervoer en de trein heeft zeer ons hart. Wij willen Fijn. erg graag een nachttrein naar Leeuwarden. We vinden het een verkeerd soort samenwerking dat de gedeputeerde Kramer Groningen de kastanjes uit het vuur of de De mogelijks uit het Bentories. vuur Ja. laat Super, halen. ja. Ja. Wij willen graag dat er ook een snellere en veiligere manier van vervoeren Wat is. u betreft Dan komt er kunnen wij, een spoorlobbyist uit Friesland. Als je op de ChristenUnie stemt, weet je zeker dat die lobby voor de spoor zwak was. met D66 ook. Deze trein gaat dan net zijn hut voorlopig. Dames, dank u wel. We willen weer onder de tweede stelling van deze tweede debatronde. En die gaat over zwaar benammen en sociaal beleid. En uw stelling is: de provincie Friesland moet in de sociale gotten springen die het orenheden lezen litten, vallen litten. En hier in de arena staan Max Adema van de PVV en Fenna Veenstra van de SP. Mevrouw Veenstra, de sociale gotten, zwaar hebben we het dan vooral ik hoor. Dat jij toch nou gewoon bij de gemeente? Nou, ik als mens ik kan niet wegkijken als ik zie dat die armoede is. En deze provincie is rijk. En we hebben wel ook de armoedigste wijken hier in Nederland. Of van Nederland hier in Friesland. Als provincie vind ik dat je ook niet mag wegkijken. De gemeenten hebben enorme bezuinigingen moeten slikken. Die zitten te vechten om toch nog iets van de zorg te maken. En als provincie hebben wij miljoenen op de bank staan. We hebben altijd sociaal beleid gehad. We hebben altijd een potje gehad voor armoedebestrijding, voor sociale innovatie, voor kwaliteit van zorg. Maar de FNP, PvdA, CDA, die hebben dat sociale beleid overboord gegooid en de PVV heeft daar ook nog eens in meegestemd. Nou Adema, dat is nogal een beschuldiging. Onze orden die hadden onze verzwaringstaat opgebouwd en daar hebben ze een protte werk verdwaan moeten. En uw kabinet die is nu in staat om het in rap tempo uit te breken. Ja, maar wat kun je ook doen? Miljoenen naar de Grieken, miljoenen stekken in de culturele haardstad. Mijn vraag aan jou is, kun je in die sociale gotten springen als provincie? Het probleem is dat Wil je dat? uw kabinet die had bij de gemeentedeadline. En de kerntaken van de provincie, die binnen dat nog helaas. Ja, maar wij als provincie gaan over onze eigen kerntaken. Wij kunnen zeggen, dit vinden we belangrijk, dit doen we. We houden ook een TIAF in de lucht. We houden ook een culturele hoofdstad. Dat kost ook allemaal miljoenen. We kunnen met een TIAF 50 jaar sociaal beleid uitvoeren. Adema. Je weet dat er nou een overgangstermijn is. En wij zullen zeker de vinger goed aan de pols houden als het gaat om sociale zorg. Maar jou willen er net in springen, als het meeschiet bij de gemeente. Wij vinden dat het een verantwoordelijkheid is van de gemeente. Maar als je het houdt over jeugdzorg en over ouderenzorg, dan moeten we er zeker in springen. En daar zullen we goed op letten.
Ja, hier mat je het maar dwaan. Wat vind je er nou van? Nou, het is zeker zo dat de PVV, die heeft ons voorstel, die we in oktober hebben ingediend om een banenpool op te zetten voor al die ontslagen thuiszorgen, daar hebben ze in meegestemd. Dus je springt er wel in, Adema. Maar dat is wel heel raar, want tegelijkertijd hebben ze al die jaren daarvoor gewoon de coalitie gesteund als het ging om het afschaffen van het sociaal beleid. Dat hebben wij niet in, dat had het kabinet niet in. Die wou dat het bij de gemeenten kwam. Daar winnen wij in Den Haag helemaal het voor. Laten we dan in ieder geval zorgen dat met onze stem hier ook een sterke stem voor de SP ook in de Eerste Kamer komt. En dat we daarmee ook dit kabinetbeleid niet meer uit kunnen voeren. Het is voorbij. Dank u wel, Veenstra en Adema. Ze jouwen elkaar de hand en je voort. Dadelijk gaan we terug met nog een paar dreamen, nog treien en debatronde treien. Maar nou eerst muziek van Peter van der Zwaag en Gerrit Breedler. En wij doen deze uitsturing om ik een beetje mee te helpen jou een mening van je te litten. Maar mochten je er nou voor kiezen om een dag net naar die stembus te gaan, luister je dan naar Gerrit Breedler. Vaak is het beter net te soepen uit de bonen van besteen. In de stad in naar de winkel, keep je mooie naar je kleen. Vaak is het beter net te dollen in een wild omwolle groen. Jouwt een bultaardige waasje en wat wordt er nou nog voen? Lip je op de wien, de wust van zelfs wel oud. Let ze waaien, de betingsten van een hele wiese braad. Let die lieden terug de dij, let die waaien op de wien. Want het stiet een meisje vrij, te roppen dat er schenken, ik al is er vrij wat blien. Vaak is het beter te bedenken, ach het is net zo beroerd. Let de glazen nog eens klinken, alles komt weer goed. Vaak is het beter om te dansen op een wegen van de zee. En te dwarmjen in een doolhof, zonder oorschog en idee. Ik zou er net bot op stinnen, naks op bed al heel al inne. Waar is wij komst, dek jest hinne. Let die lieden terug de dij, let die waaien op de wien. Want het stiet een meisje vrij, te roppen dat er schenken, ik al is er vrij wat blien. Peter van der Zwaag op de piano. Vaak is het beter te bedenken, ach het is net zo beroerd. De bestuurder zult wel weten, en die had u's op nood. En hij dacht zijn ding mij leefde, is op rjochten heel bevlijn. Stiet van grote idealen, want dat had er altijd zijn. En hij ziek het om zijn wierheid, wat ze ik vertellen, is rechtvaardig en integer. En hij wordt ik goed betalen. Let die lieren terug de dij, let die waaien op de wien. Want het stiet een meisje vrij, te roepen dat er schenken, ik al is er vrij wat blien. Let die lieren terug de dij, let die waaien op de wien. Want het stiet een meisje vrij, te roepen dat er schenken, ik al is er vrij wat blien. Ja, Gerrit Breedler, fantastisch. Aanzien het tweede pad dat we op internet uitsturen, komt er nog een keer waarom. Gerrit Breedler. Het is weer tijd voor de dream. Deze keer de dream van Sander de Rauwe van het CDA.
Een liedskruiskemoon kan een groot verschil maken. Kies jou voor het ik van een merken, of het zij van een oerriet, of het wij van een mienskip. Het CDA kiest voor het wij van de mienskip. Daar dream je wij van en daar werk je wij om. Voor en mij de mienskip. CDA, moon. Ja. Ik ben benieuwd wat Margreet Mulderus te vertellen heeft qua dream van D66. Mijn droom voor Friesland is dat de jongeren van nu net zo van het landschap genieten als ik ook nu doe. Dat vraagt om zorg voor de jongeren en zorg voor het landschap. D66 wil onderwijs dat tot werk leidt. Geef jongeren een reden om hier te blijven. Hier in Friesland met D66. Ja, Margreet Mulder pakte haar tijd. Even 3 seconden te lang, maar dat jouwt niks. Venna Veenstra, die is nou aan de beurt voor de SP. De dream. Mijn droom voor Friesland is dat politici handelen in het belang van mens en milieu. Dat niemand opgroeit in armoede. Dat zorg een basisvoorziening is en geen kostenpost. Dat elk mens telt. Dat is mijn droom. Dat is de droom van de SP. Ja, ze vol krek in het slotmuziekje. Dat is toch knap. En het is ook heel moeilijk om zo'n trap uit te dalen in 20 tellen. En dan hebben ze thuis natuurlijk weet hoe vaak oefenen. En dan is ze er hier achter komen dat die trap thuis toch wat hoors is als de trap in het provinciehuis. Ja, en zo doen we dan de laatste ronde in. Er zijn hier en daar nog wat losse eindjes. Die voor een protte politieke discussies zwaar hebben de laatste tijd. Net alleen hier in het provinciehuis. Ja, je zegt een paar van die heikele punten van Oude Fjouwer die voorbij komen. Dat een soort gediscussieerd is. En laten we staan heikelpunt nemen. En dan hebben we het toch over de Wienmoen. Dan hebben de Volkskrant van de Morgen eigenlijk het topic in deze verkiezingen zoals het dan Friesland gaat. Johannes Kramer van de FNP en Klaas Kielstra van de VVD die staan hier bij me. En Johannes Kramer, ik wil jou de stelling voorlezen. Die is lid Henk Kamp, maar hoe die Wienmoen beslissen. Nee, dat maakt we net om Kamp hoe lid aan. Dan raak ik het direct naar de bondjes van kwijt. Ja, Friesland komt er net uit. Nee, maar Friesland komt er wel uit. Het is in december een besluitnaam. En we hebben al begrepen dat de VVD pleitjes zal om die Wienmoen net te plaatsen. Nou, daar stiepen we de VVD in, want de FNP wil op termijn Wienmoenenvrij Friesland. We hebben in 2011 400 megawatt in de Maat Eerst en de Maat West-Friesland weer te keren. We hebben Friesland van de Wien hebben van de kaart hellen. En nou moet ze op Oosten die komen, of ze komen er net. En ik hoop dat de stiepen de VVD u zien, of net? Jo, gaan we uw fractievoorzitter in de Tweede Kamer ja, dat er meer mogelijkheden binnen alleen Wienmoen. Deze college had 4 jaar lang alleen maar zo'n Wienmoen. Uiteindelijk had ze eigenlijk die besluitnaam, Friesland voor de Wien is in het leven rotten, had heel veel van aggravaties waren hier in de Mierskip, wel het dorpen bespleit en uiteindelijk had het dit college zijn, wie dogen er helemaal niks mee. Die dogen gewoon zat het ooit betochtigen. Maar die 430 megawatt die het helle deur maakt. 430 en een heel. Nou, dan is het kijk wat minder, maar nog een heel soort. Die helle hem dus net op deze manier. Nee, maar het is maximaal, maar voor mij maar minimaal. Dus minder Wienmoen is volle beter. Minder, Jerk hier. Ja, minder, absoluut. Er binnen zeer veel oren mogelijkheden om duurzame energie op te wekken. Dus die 430 had dit college aanbieden aan het Riek. Kielstra, ook nog even over iets. 80 megawatt, dat is een stuk minder dan 430. Kielstra wies maar 1 vinger naar de coalitie, maar hij wies maar 4 vingers naar de VVD. Winsemius, Nijpels en Kamp op basis van het regeerakkoord. Tweede Kamerbesluit, 6000 megawatt windmolens. De VVD werkt eraan mee, meneer Kielstra. Een breed verschil van partijen die met dwaal is. De VVD, ik. Alleen, Jo weet ik dat wij in de coalitie zitten. In het totaal is dit een puntwest, maar de VVD zit er net achter. En ik zeg gewoon naar wat u als fractievoorzitter in de Tweede Kamer, dat zijn er weer meer mogelijkheden dan alleen Wienmoen. De Leeuwarden Krant zeker een uitkomst. Nou, daar mag ik gebruik van mij dat hij een Jood waan kent. Jood in door de planologische inpassingen van het college, daar heb je geen gebruik van maken. En dat denk ik dus een van deze discussie. Het is weer een Friese oplossing. We tillen het even over de verkiezings. Je kent mooi beslissen. Ja, we krijgen hier
dan is het feest. Maar voor waar is dat feest eens? Culturele Haardstad 2018 is een elitefeest. Allereerst, die stelling hebben we betocht. Adema, ik denk dan, het is toch een feest voor elke nien? Wij hadden helemaal geen bezweertje en feestjes, alleen de belastingbetaler die hoeft het net te betalen. Het is wel degelijk een links elitefeest. Waarom? Denk je nou werkelijk dat iedere Fries erop zit te wachten? Er zijn mensen die met hard werken, die hadden helemaal geen tijd. Die met mij besteed van bed, die hadden helemaal geen tijd om naar zulke feestjes te gaan. Ja, Haga, het is een elitefeest. Er zit geen burger in Friesland op te wachten. Wat zei de ChristenUnie ervan? De ChristenUnie zei kunst en cultuur hebben gekregen om God te eren. En dat willen wij ook. Wij willen dat christenen aan zich zichtbaar binnen in culturele Haardstad. Daar doen we ons best voor. En dat gaat door alle lagen van de samenleving heen. En dat ken je dus bij culturele Haardstad. Want een van de doelstellingen is dat ben die onder de armoedegrens leven, dat meer dan de helft van die ben aan zijn deelnemen aan culturele Haardstad. En dat betekent dus dat ben daar ook geen geld is voor bijvoorbeeld pianoles, dat die aan zijn wol in aanraking kunnen komen bij kunst en cultuur. En wij willen dat alle mensen hun talenten kunnen ontwikkelen. Het geeft ik naar de eer met de mensen. Mevrouw Haga, dit culturele feest dat kost het 40 miljoen. Dat is 60 euro per inwoner van Friesland. Stel je nou eens een gezin voor. Met 12 liedse band, dan hebben we toen 240 euro. Er waren jou straks in Scheringen, de eerste week van Ljouwert. Weer de waren delta gaan om oerl 240 euro bij te hellen. Die 40 miljoen die werd net helemaal door de provincie betalen. Dus ik denk dat meneer Adema zich wat meer moet inlezen nog in culturele Haardstad. En wij vinden dat cultuur echt belangrijk is en jet bij de ontwikkeling van mensen. En ben die heel graag iets met dans of muziek of toneel willen, ben ook geen yield is, die kennen dat aan zijn al. En wij vinden dat prachtig. ChristenUnie zei het komt ik bij de mensen weer waarom. Ja, precies, en dat is bij kunst en cultuur heel belangrijk. Dat is en de PVV maar waarom vreeg je dat af? Zich net ontwikkelen je kinderen. Wil je dan dat ze thuis blijven en niks toch? Wil je dat? Dat is de vraag wat er geld bij waarom komt. In het verleden had heel wat aantonen dat verschillende steden er gewoon geld bij lezen moesten. Het is dus gewoon een grote gok. Het is vind ik jou net belangrijk dat Ben hun talenten ontwikkelen je kinderen. Wil jou dan net dat Ben hun talenten ontwikkelen je kinderen? Dat ze de kans krijgen. Misschien zit er wel een bandje. Deze discussie tegen dank Adema en mevrouw Haga is voorbij. En daarmee bibben bij de laatste. En het laatste debat is tussen Janne Witske de Viers van de Partij van de Arbeid en Resten van der Honing van GroenLinks. En uw stelling, Joert, is bij Tialf en alle besluitvorming de emotie, het woen van het zoenen verstaan. Janne Witske de Viers. Nou, bij Tialf, daar hebben wij goud in handen en dat is emotie. Gouden medailles is emotie. En rieden en ijs bij Friesland, dat is al je emotie. Maar wij hebben de kop er heel goed bij houden, want wij krijgen een fantastische ijsbaan. De beste, maar het snelste ijs in de wereld, op een lege landbaan. En daarmee liet Friesland zien dat wij ambitie hebben en dat wij talenten ontwikkelen willen. Ik had het gaat om topsport. En daar hebben wij een fantastisch merk mee in handen, wat Friesland ook in de wereld zet. Dus daar moeten wij geweldig grutskop wezen. 50 miljoen van Groningen. We hebben goud in handen met Tialf. Ja. Maar de kansen benut. Dit college heeft van Tialf het mekka van de Mr. Kansen maken. We hebben Vietten. Ze hebben het net van Tialf het icoon maken van de green energie. We hebben de merken er net in belutsen. De provincie is 100% eigenaar van Tialf, van het Skaatspaleis. Te riskant? Te riskant. Nee, we hebben net het snelste ijs maken. We hebben nee. net met de KNSB afspraken maken over de A-status. Hebben we alle jaar net dien. Ja. De Tialf is bij de PvdA, bij de beverige handjes van de PvdA, net op zijn plek. Het wordt een dwarseme ijsbaan. Er komt nou fantastisch overdekte parkeerplak met zonnepanelen, met exkileren werken. Maar kun je een exploitatie roen ja, zeker, want daarmee worden de energielisten worden de helft minder dan dat ze wien. Dus dat is heel goed. Ja, maar en lessen, dan hij praat er net weer opbrengt. Ja, ken Tialf aan zijn goed uit. Tialf kan aan zijn goed draaien, want we hadden die hele financiering op ons Noordnom. Dat is toekdien. Financiering is net klaar. Nee, we hebben. Er zit gaten in de exploitatiebegroting. Nee, en over die zonnepaneel, daar heeft GroenLinks allerlei voorstellen verdiend. Is toch het college net uitvoert. En het enige wat de PvdA op dit moment doet, is een beetje scrollen en blaren. En voor de rest ben we met alle mensen van de kinderen. Wij zetten een fantastische topsport accommodatiedel. En wij willen echt een gouden plak van Heerenveen maken. Ik had het hier om turnen, om judo, zwemmen in Friesland. Die topsport, daar kunnen wij mee scoren. Nou. Het vertrouwen in Tialf is benieuwd wat Gutters bij de oren. En dat zal de komende tijd nog eventjes sabeleeuwen. Ja, en dat betekent dat we haast aan de eind binnen van deze
dit eerste gedeelte van uw debatprogramma. Dadelijk gaan we verder. Maar wij hebben op zijn eigen wijze een hele mooie analyse. Azing Waldhaus. Een hele mooie analyse, dat weet ik nog net, maar ik ga heel goed opletten, want ik ben eigenlijk het prototype van de zwevende kiezer. Ik weet nooit wat ik vind, ik weet nooit wat ik mat. Dus ik ga hier in ieder geval een paar dingen leerd. Het eerste is 2,5 minuut voor een discussie. Ik kan soms heel erg lang wezen. Het tweede is dat er als het voornaamste van een politicus is dat hij al pratend naar een camera elegant een treppen ook komen kent, zelfs op nuddels. Dat ze eigenlijk alle jaar wel slagen binnen, want er is net één à la Madonna van de trap au lazeren. Dus dat is al heel goed. Wat heb ik nou leerd? Waar ga ik nou op achter? Ik heb in ieder geval toch wienmonen, dat zijn de wichtige dingen. En wienmonen, dat liep het wel, daar is iedereen zijn jonken lietsen op tjen, tenzij ze bij de Osliediek komen of in het wetter. Dus daar ben we, liep het wel wat je stemmen van verlost. Dat is een mooie conclusie. Dat is een mooie conclusie. En de tweede is dat je kenbaar voor de lipstemmen ken. Dat wist ik net. Ik heb eigenlijk nog nooit voor of channel lip. Die dingen komen hier altijd vanzelf en dan lezen ze aaien en dan vliegen ze weer terug. Maar daar kan ik voor stemmen. Dus dat zal ik eens even omgaan litten. Wat heb ik hier verder van leerd? Wat ik leerd heb is dat het culturele Haatstad misschien wel een elitefeestje wezen zal. Dat wordt vaak zijn. Ik weet niet of dat goed of verkeerd is. Maar ik zou zeggen een elitefeestje of net een elitefeestje als je hem alle jaar maar uitnodigt. Nou, daar zal ik het van nou heen leren. Dank u wel. Ja. Ik giet net beter deze keer. Dat is Azing Waldhaus, dames en heren. Ja. Azing Waldhaus, nog een applaus. Ja, en daarmee ben ik aan het eind van het eerste pad van dit debatprogramma. Dit wie kwad en heftig en bondig. Alhoewel het waren een hele minuut misschien lang. Liek het voor gewoon mensen Azing. Maar we gaan verder, Erik. Ja, want er zijn natuurlijk nog 4 orenpartijen die een garing maakt zien naar een city provinciale stiert. En we zijn Noord-Korea net, dus die komen aan ik ontwut. We gaan dadelijk op internet verder met de listloekers van die partijen. En ja, morgen. Dat we trouwens. Dat wisten ze dan nog net misschien. Maar dat internetprogramma, dat wordt ik op televisie uitstuurd. Ja? Vanaf vannacht 12 uur giet dat ik op televisie. En kun je alles nog een keer weer omzetten. Dus Jelle Hiemstra, kom maar om. Jelle Hiemstra, mooi. Ik kom er. Ken nog. Wij gaan dadelijk terug. Ja, van nou, bedankt voor het zien. Graag tot aanzien. Had wij straks de wieken nimmer voor het laatste dik opklimmen. Kijk, zo stond ik daar en wist dat alles doodging weer. Hier heb ik staan, hier heb ik zongen, in mijn lied wat leugens vangen. Vaarwel, oost, hoe dan ook, het zal wel opgaan weer in rook. Ik zie in de wolken en ik zucht. Van hier tot daar is alles lucht, het vlakke land, de oude diek. Heb en vloer de hele kliek, vanaf Noordoost tot aan Noordwest. Het is mij allegaar wel best. Ik zie in de wolken en ik zucht, van hier tot daar is alles lucht. Hier is het moed beklonken, ook al waar de wereld dronken. Het verloren paradies, ach dat maakt geen nog wies. Met de klauwen in de klaai, maar God de Heer die was erbij. Vaarwel de oosthoek, hoe dan ook, het zal wel opgaan weer in rook. Ik zie in de wolken en ik zucht, van hier tot daar is alles lucht, het vlakke land, de oude diek. Heb en vloer de hele kliek, vanaf Noordoost tot aan Noordwest. Het is mij allegaar wel best. Ik zie in de wolken en ik zucht, van hier tot daar is alles lucht.
de nieuwe tijden kwamen. Vergeten volk, vergeten namen. Het zij het breed geplotter, het zaden in. Voorbij Drenoeter, waar het onschuldig groene gras al even sterfelijk was. Vaarwel, gij tere plek op aarde, de monsters die waren. Ik zie de wolken en ik zucht, van hier tot daar is alles lucht. Vlakke land, de oude diek, heb en vloer de hele kliek. Je voudrais faire une prière à tous les ministres de la terre. Adieu, bon Dieu, c'est incroyable, le récit est formidable. Ik zie de wolken en ik zucht, van hier tot daar is alles lucht. Het vlakke land, de oude diek, heb en vloer de hele kliek. Je voudrais faire une prière à tous les ministres de la terre. Adieu, bon Dieu, c'est incroyable, le récit est formidable. Ja, intussen is het hier een wel wat gezelliger, rumoeriger boel. We gaan nou verder op internet. En dat doen we meer in interviewvorm. En zeker ik met die nijere partijen. De partijen die mooi dingen aan ik naaien zit in de provinciale steden. Het is een gewerking met Leeuwarden Kranten. Dus ik een Leeuwarden Krantenjournalist. Ik kon nog iemand, Adriaan de Vries. Adriaan, maar waar is die daar? Ik sta hier mooi om je rechterhoorn Jan Waterlander van de partij 50PLUS. En om je linkerhoorn staat Klaas Wassenaar van de Libertarische Partij. Waterlander, wat is jou vooral opvallen in het debat wat we gaan hebben? Wat mij opvallend is dat als je in de zorg werk je of aanwezig bent op het IPM 4, als je als oudere ondertussen bijna 20% aan keepkracht in je lever hebt, dat je aan dit partij helemaal niks hebt. En wat zou 50PLUS er dan een trajectje kennen? Want Saffolle Jot had de provincie bestuur nou ook met een specifiek voor ouderen. Nou, in de eerste plakje we toch dat wat je dan de grote partijen nemen, dat die hun makkers in Den Haag wat meer achter de broek zitten hier. En wij willen in ieder geval in Friesland zorgen dat wij al deze punten duidelijk op de werklist krijgen, zodat de mensen niet alleen nog ouder worden, maar de mensen ook fatsoenlijk ouder worden kennen. Waar is deze campagne de ouderen de per week in de oorgang? Wat is nou het haatthema, net als jou in Friesland? Nou, als ik dat baseer op wat uw kiezers is, dan maakt je zich zorgen over hoe de toekomst eruit ziet. En wat heeft zij daar uit in de campagne? Nou, bij een hele hoop partijen niks. En bij een beperkt aantal partijen goede beloftes. Klaas Wassenaar van de Libertarische Partij. Wat is eigenlijk libertarisch? Ja, dat is eigenlijk de juiste route voor alle mooie doelen die jullie worden beloofd. De route voor alle mooie doelen die worden beloofd. Wat voor mooie doelen worden er beloofd? Nou ja, er wordt beloofd dat het sociale kan. Andere partijen beloven je banen. En om dat daadwerkelijk te realiseren zul je libertarische stappen moeten nemen. Ja. Wat die andere partijen beloven, dat is libertarisch. Nou ja, niet, in zekere zin juist niet. Zij willen bijvoorbeeld als ze beloven banen te creëren, dan gaan ze eerst naar bedrijven toe waar mensen al een baan hebben. Daar gaan ze belasting innen. Bedrijven, voor bedrijven simpelweg, voor mensen ook is belasting een kostenpost.
En als je de kostenpost opvoert, dan komt de bedrijvigheid onder druk te staan. Ik zeg recent een uitspraak van jou in een krant in Friesland. Belastingen verlegen, dat is pas sociaal beleid. Exact. Je kan wel op die partijen hopen dat ze namens jou via €10 daar een toeslag en een paar euro daar belangen gaan behartigen. Maar echt sociaal is juist om de totale belastingen bijvoorbeeld op eerste levensbehoeftes te schrappen. Huishoudens. Betekent dat de Libertarische Partij in Friesland de complete opcentenbelasting schrappen zal? Ja, dat per definitie natuurlijk. Maar ik denk ook dat er een bredere taak is voor een plek in de provincie. Bijvoorbeeld om het uitgavenbeleid van gemeentes te monitoren. En bijvoorbeeld al die mooie dingen waar nu subsidies voor worden verstrekt. Ja, dat is eigenlijk de bedoeling dat die mensen dat geld gewoon in de beurs houden. En zelf kiezen van ik wil bij de biologische boer kopen. Dank u wel. Jan Waterlander, 4 jaar geleden heb ik meegedaan en toen dik 4.000 stemmen hellen. Ongeveer 2.000 te min voor een zit. Wat jouwt jou de verwachting dat het misschien morgen oors wordt? Nou, 4 jaar geleden draaiden we eigenlijk nog maar een week of 5-6. En we hebben al 4 jaar lang de zaak goed op de ring gekregen. Bij de Europese verkiezingen hier een krap aan 16.000. En we denken dat we die lijn terugzetten kunnen en dat we nou er heel goed uitkomen. Als je maar inzet in de steden komen, wat verhoort er dan in Friesland? Dan zal er een aantal orenpunten op de werklist komen in de Staten. De VVD had een soort lijst van in de campagne van politici die het net heel nauw namen, maar de moraal. Jim hebben Henk Krol. Ik kan in ieder geval zeggen dat er maar één is dan. En dat er bij de VVD een hele handvol binnen. Maar bij de VVD reageert ze er al uit en Henk Krol blijft maar zitten. Ja, maar bij de VVD'ers is alweer bewijslast voor en bij Henk Krol net. Maar er zijn al zoveel zaken die hem inbracht. Is het dan het beter dat je maar even de leiden op ziekje? Ja, vind je het nou echt interessant om dat bij de statenverkiezingen aan orde te stellen? Ik vind het interessant en het landelijk een kwestie was bij de VVD. Van 50+ liep het er net dat het waan. Nee, van mij in ieder geval niet. Klaas Wassenaar, als Jim een zetel krijgt in de Provinciale Staten, wat zal er dan verhoren in Friesland? Nou, wat mij betreft voeren wij onze koers. Onze koers staat duidelijk in contrast tot alle andere partijen. Even concreet? Ik wil bijvoorbeeld voor Friesland realiseren dat het aantrekkelijk wordt om hier te komen. Alle provincies kunnen wel tegen elkaar opbieden met vestigingssubsidies. Wij willen gewoon dat je in Friesland, of je er al een bedrijf hebt of er wilt komen, gewoon het makkelijkste kunt terugverdienen. Overheid is een kostenpost. En als Friesland moet gewoon de provincie... De overheid afschaffen? Nou, de provincie met de laagste kostenpost worden. Oké. Dankjewel Klaas Wassenaar en dankjewel Jan Waterlander van 50+. En ik zei ze op mijn beurt, dankjewel Adse Jan de Vries. Hij komt aanst webberom met zijn interviews. Intussen stiet Erik Ellema, ik leer, maar ik 2 partijen die mij dingen naar een zit in die provinciale steden de komende 4 jaar hier. Nou, stel zo eens voor, Erik. Weet ik dat wel? Dat is Rietje van der Sande, die is van de Partij voor de Dieren. Ja, deze microfoon die broek ik dan voor de gasten natuurlijk. En de Partij voor de Dieren die heeft nog net een zit in de steden. Waarom eigenlijk net? Want in Greensland zagen dat wel. Ja, nou dat is heel mooi. En daarom gaan wij nu proberen ook die zetel te krijgen. Waarom wil het hier onnota nog net eigenlijk in Friesland? Nou, de vorige keer hebben we moeten afhaken omdat we toch niet een kandidaat hadden die dat kon waarmaken. En nou wel, dat ben jou? Dat ben ik nu, ja. Nou, een man die we al wat langer kennen van de provinciale politiek is dat van de Kolk. Het zit terug in goeiedag. Nou, Vrienden Lofts, Verenigd Links. Het is dringen, nevens mij, op linkerflank van het politieke spectrum in Friesland. Vrienden Lofts, Partij van de Arbeid, SP, de PVV, weet ik wel eens sociaal linksbeleid onveren. Ja, nou ja, het ligt natuurlijk maar aan wat je links noemt. Sociaal beleid? Ja, sociaal beleid, daar maken veel mensen zich hard voor, lijkt het. Maar uiteindelijk zie je dat het op papier is. En als de rekening betaald moet worden, dat hoorde je net ook al in de discussies, dan wordt de verantwoordelijkheid bijvoorbeeld naar gemeentes geschoven. Terwijl wij ook vinden dat met name de provincie, ook al zijn de mores is dat het niet de taak is van de provincie, dan zeggen wij, dan maak je het maar de taak van de provincie. Ja, maar het is net alleen nog de mores, het is het beleid, het regeringsbeleid die erop jochten dat jeugdzwaardig nog maar eens wat te nemen, dat het eier naar de gemeenten tageert. Ja, dat zal je best genoeg, maar we hebben hier in Friesland een spreekwoord dat heet liever der als slaaf. En zo langzamerhand vinden wij dat met name besturen en ook het provinciebestuur hier meer naar Den Haag hangt dan naar Friesland zelf.
De staten en de gemeenten moeten weer opkomen voor de Friese mensen. En de Friese mensen vertegenwoordigen in Den Haag. En niet zoals een oud wan de kop hangen letten. En dan zeggen ja, het is wet. En dan doggen we het gewoon. En de verantwoordelijkheid moet men hier nemen. En net in Den Haag, want daar hebben we nooit op te wachten. Een stukje burgerlijke ongehoorzaamheid. Is dat iets wat de Partij voor de Dieren en ik aanspreekt? Zeer, zeer. Het is heel belangrijk dat je kan zeggen wat je wil. En dat je je mening kan geven over alles. En ja, de Partij voor de Dieren die staat eigenlijk voor dat we de natuur weer meer respecteren. Want de natuur, dat is de basis waarop wij mensen leven en ook volkomen van afhankelijk zijn. En wij mensen doen soms net alsof wij de baas zijn over de natuur. Maar dat is gewoon niet zo. En als wij de natuurlijke evenwichten zodanig verstoren dat dat allerlei problemen oplevert, dan komt het een keer op onszelf terug. En dat zien we nu in Friesland. Als we dat eens even vertalen naar het sociaal beleid, het inkomensbeleid. De Partij voor de Dieren is een partij die opkomt voor de natuur. Je zegt het zelf, ik voor de dieren natuurlijk. Maar altijd gaat het om sociaal beleid. De bevoegdheid van de provincie en de bevoegdheid van de gemeenten. Waar show je dan de kansen voor de provincie? Nou, de provincie moet goed zijn voor alle leven wat hier woont. Mensen, dieren. En we leven allemaal in de natuur. En nou, ik net, ja. Ik ben in de stad. Maar dat is ook een stukje natuur. Ik bedoel, dat is ook uit de bodem opgetrokken. Hè? En daar zijn we gewoon van afhankelijk. En, maar het Rijk heeft een hoop inkomens en sociale vraagstukken tascoot naar de gemeenten. Zul je voor de provincie daar nog een rol in als Partij voor de Dieren? Zeker. Want er zijn allerlei organisaties die ook een provinciale functie hebben ter ondersteuning van alles wat er wat in de gemeente gebeurt. En het is gewoon ontzettend moeilijk voor die organisaties om een beroep te moeten doen op de gemeente. Want dat kost hun enorm veel tijd en geld. Jullie bij de provincies dan beter? De provinciale functies zouden eigenlijk beter onder de provincie kunnen horen. De sociale ondersteuningsfuncties voor de groepen die ze behartigen in hun gemeente. Nou, dan ben je met in elk geval aardig hoor, nevens mij. In zoverre dat wij vinden dat er veel te weinig gebeurt. En je kunt het allemaal wel mooi noemen. En dat gebeurt nu ook heel veel. Maar er wordt nu dus tijd dat er gewoon ook echt iets gebeurt. En dat er iets gebeurt, dat zie ik voorlopig nog niet gebeuren. Zoals hier vanavond hoor je ook al veel mooie verhalen over we moeten dit en we moeten dat doen. Wat de natuur betreft. Ja, je moet kijken wat de goede balans is tussen bijvoorbeeld economie en natuur. En daar ga je dan voor zorgen. Maar dat moet je niet doen met woorden. Dan moet je maatregelen treffen. En nogmaals, ik vind de taak van provinciale staten dat de gemeenten onder hun hoede worden genomen. Dat de gemeenten ook bekeken worden of ze hun verantwoordelijkheid wel goed uitvoeren. En dat je gezamenlijk een vuist maakt op allerlei gebieden, op sociaal gebied, natuurbeleid, energie enzovoort enzovoort. Dat je meer naar je toe gaat trekken en weer de oude functie van de provinciale staten naar je toe trekt. Namelijk je moet opkomen voor de Friese bevolking. Daar ben je voor. Dat besluit, dames en heren, de Partij voor de Dieren naast is misschien wel een zit in de steden. Wat zal het eerste wezen dat Jim in Friesland aanpakken? Nou, dan zullen wij proberen om te zorgen dat het belang van de natuurlijke evenwichten en die weer herstellen, dat aan de orde komt. Want wij zijn als provincie bezig met de melkveehouderij een bio-industrieprovincie te worden. Nou, dat willen we toch niet? Daar komt echt een rem op. We hebben ook al 25% van alle plofkippen hebben we in Friesland staan. Daar komt echt een rem op. Ja, en niemand weet het eigenlijk dat dat zo is. Als vrienden Loftsaansers en zit in de steert en krijgt een Ad van de Kool komt waarom in diezelfde steert. Wat is het eerste dat je hem aanpakken zullen? Het eerste wat we aanpakken zullen is wat ik dus net zeg. Dat we gaan kijken wat voor rol we kunnen vervullen als staten. Om met name het sociaal beleid wat over de schot gedonderd is door Den Haag naar de gemeentes toe. Hoe we dat gezamenlijk met de gemeentes kunnen oppakken. En niet achterover zitten in de staten en zeggen van dat is onze bevoegdheid niet. Nee, wij vinden je moet nou ballen tonen. En dan zeggen wij zijn Fries en we komen op voor Friesland. En Den Haag die moet gewoon 2 keer nadenken voordat ze hier eens een keer weer wat gaan doen. Vrienden Lofts dus en de Partij voor de Dieren, beide tegen dank en succes morgen. Dank je. Wudden en nog eens wudden. En het wil nou hier kreeg dat lieten uit wudden bestaan, Gerrit Breedler. De heeft hier dat debat wat mij maken. Was er fleurig van de provinciale politiek? Nee, ten diepste net, nee. Waarom net? Nou, ik vind weinig reden om fleurigheid nog. Ik ben nog eens zwevende kiezer, ik nog, dus ik moet nog even goed nadenken. Wat maakt hij zwevend? Nou, ik vind het net zo geïnspireerd eigenlijk, eerlijk zijn. Het zijn alweer wat van die one-liners en
Wat voor soorten inspiraties ziekest in die provinciale politiek? Nou, een beetje meer verdieping. Waar mist die verdieping dan? Nou, wat ik zeg, het ben eigenlijk een soort van die one-liners. En ik had zelf meer het gevoel dat er een volle grutter en interessanter verhaal onder lijdt. En dat bloedt iedere keer onder de oppervlakte. Het is vlak. Het is erg oervlakkig. Maar gelukkig hebben we daar, hè? Ja, ja daarom. Ja, de Jipgong komt nou met Gerrit Breedler en Peter van der Zwaag van de piano. Dwestro, alles hinnen. Voor alles is een oere, voor alles is een tijd. Alles gaat naar hetzelfde plak, maar of zonder strijd. Er is een tijd van leidjen en die tijd is samarom. Een tijd om te vergriemen, die krijgt niet waarom. Alles is zo breekbaar, alles onvolslijn. 1000 worden sprutsen en dat is niet mijn zijn. Doet je mij de molen, want mijn leefde is als wien. Dien treest, maar ik dien pine, de ene tussenin. Lood balte de dwazen, want haar weerheid maakt het vrij. Maar wat al te makkelijk woon is, dat lieke gauw bij. Let us daarom drinken, want de dij loopt naar de joen. En leefde we het griffiëder, als de weerheid voon. Een leven zonder wijsheid is een leven zonder licht. Maar een leven zonder liefde is een leven om een nacht. Let us daarom denken, nou het winter wordt en koud. Let us daarom drinken, op wat vrede in een brood. Alles is zo breekbaar, alles onvolslijn. 1000 worden sprutsen en dat is niet mijn zijn. Treestig je mij worden, keer de koude wien. Hoe het je huis vervallen, tjen beter weten in. Nou, voor de verdieping, Gerrit Breedler, dat is... Adriaan begint al. Ik zou zeggen, ik kondig ja Adriaan de Vries aan, want hij kondigt het zelf al aan. Hij is niet klaar, maar Sander de Rauwe van het CDA. Naast mij staat de listloeker van het CDA, Sander de Rauwe. De Rauwe, je bent naar me krek, terug jouw partij tot listloeker beneemt op je houden een hele pittige toespraak over Wiemoen. Maar als uitsmieter, minister Kamp, take it or leave it. Betot de Friese politiek dat jou straks deputaire binnen hier in het provinciehuis? Nou, dan zou ik nou zeggen graag of net, want ik doe het nou in het Fries. Nee, ik denk dat wij als CDA duidelijk maatje moeten naar het kabinet. Wij kunnen misschien wel windmoenen hier, maar dan wel op uw manier, langs de Afstadijk en net overal op het platteland. In Den Haag ben je oppositiepoliticus, maar als je in Friesland bestuurder bent, dan zul je toch een hele orenhouding richting het kabinet aannemen, maat, of net? Nou, het begint morgen met hopelijk en misschien wel, ik weet het net, de grootste worden en dan om tafel komen. Ik hoor er ook rekening hiermee dat ik gewoon stedenlid word, dat ken ik. En misschien wel te jaren mij uw Sietske deputaire, dat weten we gewoon nog net. Maar als het Safir is, dan zullen we u litiëren in Den Haag. En ik ga daar goede ingongen, dus dat komt wel goed. Maar zal dat bij wijze van spreken het middelvinger wijzen naar Den Haag? Nee, beide af en toe moet je de middelvinger hoor ik net van. Dus dat past echt net bij mij, past echt net bij het CDA. Daarom zou ik middelvingerke. Ja, echt net. Gewoon een vuist op tafel en af en toe een hoorjaan. Beide jet erbij. Politiek is net altijd makkelijk. En in Den Haag moet ze ook goed luisteren naar u. En dat moeten wij goed jaren litten. Dus ik ga ervoor. Ik in Friesland zelf ga jouzelf een beetje in de oppositiestand zetten. Toch even een ferme afstand te nemen van een nijplan om Jill te hellen uit een nuonpad. Jou hier toe graaien.
Nou ja, wat wij willen is graag belasting waarom ja, omdat er te volle uitgaan wordt onze subsidies. Dat kan heel goed wezen, maar als je er te volle doorgenomen deze tijd, dan viert je de burger. En daarom zeggen wij de belasting kin en wat omleeg. Wij hadden de heegste belasting in Nederland. En ik denk dat wij dan duidelijk maken moeten, dit willen wij als CDA. Dat is uw kaart die we maken. En misschien morgen de kaart van de kiezer. Zult dat betekenen dat als het CDA de grootste partij wordt zo in Friesland dat je brekken met het huidige beleid vanuit de NUON hielden? Nou, we vullen het aan. We gaan terug met kredieten en heel soms een subsidie, maar net te volle. Belangrijk, wichtig voor u is nou de lessen omleeg, want die ben gewoon te heeg in Friesland. En dat punt maken wij nou duidelijk. Dank u wel, de Rauwe. Ja, en dat we Adse-Jan de Vries mooi... Sander de Rauwe van het CDA. En de man die hier vanzelfs de baas hoe de steden is. Dat weet ik eigenlijk net. Erik Enema die praat met commissaris van de Koning, John Jorritsma. Ja. Inderdaad, John Jorritsma stiert hier bij me. Hij is natuurlijk de baas hier in dit huis. Mag ik dat zeggen? Dat mag ik wel zeggen. Ja, dat mag je voor mij zeggen. Ja. Veelt het ik zo? Dat veelt ook zo, ja. Ja, ik ben ook tier grutskop. Nee, maar het is net zo. De steden ben de baas. En ik ben in het dienst van de Staten. En ik zit het college voor. Kijk, geen echte inhoudelijke portefeuille. Ik ben de coördinator van het provinciaal beleid. En natuurlijk de ambassadeur als het gaat om zaken die in Den Haag spelen, in Brussel spelen en elders spelen. Ja, dat is de ambassadeur, het boegbeeld naar de gemeenten, naar het Rijk, naar Brussel, naar het bedrijfsleven, naar de Mierskip. Dus ik heb eigenlijk de mooiste baan die er bestaat. Op die van mij natuurlijk. Laten we eens even zien naar die bestuurslaag de provincie. We maken morgen al weer van stemmen. We maken weer dit keer 43 provinciale statenleden kiezen. De rol van de provincie staat onder druk. De gemeenten worden heel groter. Dat zie ik in Friesland. Maar naar werindelings. Wat blijft er nog oer van de provincie? Als die in Friesland naast is, nou laten we zeggen 4, 6 gemeenten oer binnen. Nou, praten. De provincie is wat iets meer vervoer, is veel drukkelijk beleid, het economisch beleid. Die is voor de natuurobjecten, die is hier voor de cultuurobjecten. Dat zijn zaken die de kindergemeenten echt net op een grote verband alleen waren. Dus de provincie had daarin een groot voeg. Maar dat verhoort natuurlijk wel. Ik maak het uitsturen van taken die bij de provincie hebben en naar de gemeenten gaan binnen. Vooral als we naar zwaar en wolwerzen. Ja. Nou ja, in 1 januari ben de decentralisatie, de jeugdzorg, is bij Gliks is naar de gemeenten gaan. En ik vind dat zelfs jammer, want ik dacht dat wij op een groot verband binnen van 650.000 inwoners, dat wij dat veel beter met elkaar aan één hand kunnen horen. Maar ja, daar is over besletten. En nou ben de gemeenten op een hele goede manier ermee dwaande. Maar het dichter bij de mensen, want dat is natuurlijk het voornaamste argument los van de financiering. Nee, dat is zo. Maar je voert het uitvieren kunnen bij de gemeenten en het algemene beleid. En dat gaat men dit om de provincie. Maar we zijn zo klein dat ik vind dat je dat in één hand horen had moeten. Een manier om de bestuurslaag die de provincie is te verstevigen, zo wijze kennen, het onderbrengen van die wetenschappen bij de provincies. Hè? Ja, dat zou kennen. Het wetenschap bestaat al langer als de provincie. Het wetenschap is een laag die verordening bevoegdheid had. En dat moet je democratisch dat legitimeren. Ze kunnen belasting heffen. Dus dat is een laag die een democratisch bestuur verdient. Maar ja, je zou ook zeggen kennen provincie en wetenschap onder één dak. Dat is een lietse roerheid. Dat willen we al hier. Maar ja, dat zou je ook vaak hebben. Nou ja, ik denk dat jou het hele democratische bestuursbestel op de kant zetten. En dat zal net barren. Dan zou je zou het net op dit tijd op deze wijze uitvinden. Als het nood was, zo niet oost was en zo in de wetenschap met de provincie zoenen brengen. Misschien is die combineerde verkiezing van morgen al een eerste stap op wij naar zo'n systeem? Nou, dat weet ik net. Het enige wat ik weet is dat wij in de 4 jaar hier waarom hier bij 58% opkomst. De wetenschap hier loop ik in de 20% ergens opkomst. Die zullen nou mij liften met de provincie. Dus die hebben ook een grote opkomst. En ik hoop je dat Elsnien systeem morgen uitbrengt. Want ja, wij zijn de zaad grutskop dat wij een democratische rug gaan om hier in dit land naar de stembus te gaan. Er zijn gewoon landen en mensen die dat rug net gaan. Dus ik zou oproepje naar alle mensen. Wat je ook vindt, welke partijen je ook stemmen. Kom naar die stembus, maak gebruik van jouw democratische rug. En als het onder de 50% komt, is het dan misleren?
Ja, dat zou niet best wezen, want dan zouden er een protte verkiezingsmisère wezen. Dat denk ik net. Maar het is wel een signaal dat wij, als dat zo is, dat de belutsenheid bij de oerheid, bij het democratisch bestuur, bij de politiek, een eind waarom is. We wachten zitten houden, meneer Jorisma. Hartelijk dank. Graag dien. Ja, ik ha geen dream en ik doe het toch even van die trap af. Viel toch wel apart. Maar ik zag hem wel staan. Adriaan de Vries. Maar ik dacht, 2 listloekers, dat ik een beetje wuddenwisseling zeg. Naast mij staan aan de rechterhand Johannes Kramer, FNP, en links Anja Hagen, ChristenUnie. Dat knetteren krijg ik even aan de tafel in het televisiedebat. Anja Hagen, wat zijn je ook alweer hoe Johannes Kramer en zijn treinlobby? Nou, het is zo dat de oude periode, de treinlobby van Friesland, het door de FNP-deputaire oerlitten is onder de deputaire van Greensland als het gaat om de snellere treinen en de aanpassing van het spoor. Dank u wel, Johannes Kramer. Toen dat debatje kreeg ouder weer, toen stwarmen je naar Anja Hagen daar, wat hij wil zien zijn. Ja, ik vond dat het net weer wat ze zei, want wij praten nog met de NS over die nachttrein. Dat zit in het pasbericht en mevrouw Hagen is een beetje bevangen door verkiezingskoorts en begint samen wat te roepen wat net weer is. En daar ken ik me noer, want je moet de eerlijke politiek doen, mevrouw Hagen. Je moet eerlijk communiceren en dat doen je net. Dus vandaar dat ik er even een terechtwezen heb hoe het echt zit. Nou, ze snapt het nou gelukkig, maar even hoe die spoorlobby. We dachten dat die even dus toch snappen, je hoort nou gelukkig, mevrouw Hagen? Nou, ik nou dat de nachttreinlobby net via de Greense deputaire, maar via onze Friese deputaire is. Nou, daar ben ik heel blij om te jaren, maar helaas hebben we dat net in een brief van, dus ik kon dat echt net weten. Maar het mijn punt van het debat wie, hoe kan het nou dat een FNP-deputaire, de spoorlobby, oerlid over een Greense deputaire, en hoe de snelheid van het spoor in dat Wolsa nog steeds zo? Hoe kent dat nou, Johannes Kramer? Omdat de FNP-deputaire ik heel goed in noordelijk verband Michael Geerwerkje kennen. We zitten in het BO Spoor, daar hebben portefeuille. Je bent ons net zo van het noorden. Nou, als dat onze kant goed uitkomt, krijgers bij het spoor, dan is dat zo. Uw spoorlobby het wel werken als het gaat om treien, fjouwer trein tussen jou te Zwolle rieden te litten, wat Piet Adema net slag is in de vorige periode, heb ik wel gerealiseerd, maar mijn lobby. Piet Adema is van de ChristenUnie. Het is jouw worslager, CCO, maar Friesland moet flink maar betalen. Ja, dat maakt, want de NS is geen filantropische inspelling en dat speelt ik bij die nachttrein. Tussen Greens en Zwolle zitten 2 keer zoveel reizigers als tussen Ljouwert en Zwolle. Dus maak ik nou wel meer bij betalen. Mooi idee in het kader van culturele haatstijd, maar ik stek dat gilt altijd heel ken, leveren in Brikbaar, platteland, maar die meer vervieren. Maakt de provincie nou echt maar betalen aan trein van de NS? Nou, helaas wel, omdat deze deputaire dat ze regeld had. Via de ChristenUnie is in de vorige periode kleerkwam dat de fjouwe trein komen. En dat hier in deze periode regeld worden moet. En dat is pas in 2021. En dat is wel heel teleurstellend. En het is zelfs zo dat vergeleken met 40 jaar de trein naar Den Haag dat 10 minuten langer doet. En dat is een achteruitgang in deze fjouwe hier. Ondanks fjouwe hier FNP en daarvoor fjouwe hier ChristenUnie. Ondanks fjouwer hier FNP en een FNP-gedeputeerde die het oorlid onder een Greense deputaire. Waarom duurt die treinreis nog altijd zo lang? Ken het noorden net een voestmaatje van een snelle trein? Nee, eerst even reageren op mevrouw Hagen. Die zei dat in de vorige periode die fjouwe trein rijden is. Dat is net zo. Lees het coalitieakkoord maar nooit. Daarin staat dat we van 12 fjouwe trein groeien zullen. Dat hebben wij regelen met een inkomst met de NS. Dus de week sprake van fjouwe trein in de vorige coalitieperiode is gewoon alweer net weer mevrouw Hagen. Je hebt een beetje te volle verkiezingskoers bent bang, maar hou je alsjeblieft wel bij de feiten, want je moet de wolde weer niet oranje houden. Zon je wel mevrouw Hagen in een coalitie willen? Ja, waarom net? Zoen je wel bij de heer Kramer in een coalitie willen? En dat de heer Kramer portefeuillehouder hier weer vervoerd wordt? Ik zou zeker wel mijn deputaire Kramer in de coalitie wil, maar hier een BV4. Ik weet net of dat nou het beste portefeuille voor meneer Kramer is. Maar... Dank u wel. Ja, dank u wel. Mevrouw Hagen, heer Kramer. Nou ja, als ze nou al beginnen over coalities, dan wil ik wel eens even jaren Erik hoe dat met deze twee is. Die is nog bij die steen heeft. Ja. Misschien willen die ik wel mooi mijn koor aanst. Ja, waar, wol, mooi waar. Dat is een zelfschipspeeltje. We weten natuurlijk al, de verkiezingen nog maar eerst maar eens even houden worden. De meesten maar eerst thuis in het stemlokaal natuurlijk vertellen welke partij de varkar krijgt. Ja, dan krijg je inderdaad dat zelfschipspeeltje. Dat Friesland en Nederland trouwens sowieso zo aardig fris. Waar, wol, mooi waar. Dan hebben we Klaas Kielstra van de VVD. Op het ogenblik net in het college. Janne Witske de Vries. Op het ogenblik Wol in het college. De grootste partij nog altijd van Friesland. Dat wordt nog spannend morgen, hè? Ja, het wordt morgen zo spannend. En, maar waar de grootste wordt. Want waar de grootste wordt bepaalt natuurlijk de koers. Hè, de oren, de tweede partij die erbij vregen wordt. Het heeft er alles kind van dat het CDA je hem voorbij stoomt morgen. Nou, ik denk dat wij krek de grootste blijven. Oh? Ja, dat gevoel krijgen. En dat is een soort vingerspitsengevoel wat er op stritten haast. En dat vergelijken dan met orencampagnes. En ik denk, ja, we hebben gewoon
alles ondien. En we hebben zo actief roen om in de provincie. En mensen herkennen ik wat we dienen, wat we presteerd hebben. Dus ik heb er toch wel vertrouwen in dat Friesland oorstemt als landelijk gemiddeld. Nou, dat zien we dan inderdaad afwacht zien, maat. En dat optimisme gerechtvaardigd is. Dat maakt het de keuze voor de VVD in zijn college minder verhaallezend. Oh, dat weet ik net. Ik bedoel, ten eerste keer wij op dit moment heel goed in de peilingen. We stijgen weer. We hebben een heel goed verhaal voor Friesland. We zijn van, wij kiezen echt programmatisch. We hebben een heel goed programma. We zoeken gewoon naar partijen die samen ons programma uitvieren kennen. Dus in die zin denk ik dat wij een uitstekende partij binnen om in de coalitie deel te nemen. Maar de politieke realiteit jouwt, meneer Kiels, en dat weet je ook wel, omdat de grootste partij bepaalt wat de derde partij die erbij komt. En als dat de Partij van de Arbeid is, wat Jan Wiske de Vries nou voorspelt, dan is de kans dat de VVD die derde partij wordt in Friesland net heel erg groot is. Ja, dat ben ik absoluut net bij jongens. Ik bedoel, op landelijke gebieden werken we uitstekend samen. Een goed kabinet, dat zet de sokken erin. De economie gaat wel hartstikke goed. Dus in die zin denk ik dat de VVD en de Partij van de Arbeid uitstekend maar ook wel een samenwerking kunnen. Zoen je dat landelijke voorbeeld volg je willen? Maar wat gedoogsteun van horen partijen erbij, Harry. Nou, ik denk dat wij in Friesland veel partijen naast beneden gaan om een coalitie te maaien. Je hebt de VVD daar wat Johan belangrijk bij? Nou, als je bij Matsien, voor de Partij van de Arbeid is ook griezelig belangrijk partijen die het mooi investeren willen in werkgelegenheid. En die ondernemende koers die dit college inzet had, die dat trots zetten willen. Daar ligt de VVD wel eens een partij voor, of net? Nou, die op het thema werk. Ik wil ze er net bij hebben, maar ik wil van graag van jou. Jij had de VVD een realistische partij is om in zijn college te zetten. Nou, dat fjouwer worden. Nou, het gaat om werkgelegenheid, echt een innovatie en exportbevordering in Friesland. En daar goed ambitie tonen. Nou, dan komen wij een heel eind programmatisch. Dus daar maken we naar zien. Maar het gaat dus echt om partijen die het mooi investeren willen. Heeg investeringsniveau in Friesland. En die het onderwijs meenemen en de zorg. Want dat hebben wij dus ook griezelig sterk van maken. Dat we zorgen dat mensen hier op een hele goede manier uitwerken kunnen. Op een plak waar ze dat graag willen. Dus investeren in de zorgwenningen van de toekomst en banen in de zorg. Dat is dus heel wat werk. Het college weer heel tevreden door de oude Fjouwer hier. Je hebt zelf een heel goed rapport zien voor Joen. Dat lijkt mij logisch. Als je je eigen daden oordelen matten. Dan denk ik, dan is de FNP je eerste kaart. En we gaan heel goed met de FNP geerwerken. En daarom is je eerste kaart. Wij zorgen naar alle partijen. Hè. Wij zitten daar hier in de meeste met de mond. Iedereen vanuit, ik volg je redenatie. Wij willen de grootste partij van Friesland. Wij blijven de grootste partij van Friesland. Dan is dan Jim. Nou, het CDA komt er natuurlijk bij. Waar wordt die tweede partij? Hij staat tevreden binnen door de oude Fjouwer. Waarom zoek je naar een winning team voor Ori? Nee, wij willen heel graag die koers van Friesland trots zetten. En dat is echt een ambitieuze koers op eigen kracht van Friesland. En daar gaat de FNP u zich goed in stiepen. Dus de FNP, je kent wel een huis? Nee, wij hebben zijn. Wij moeten er een tandje bij doen. Er moet nog meer ambitie komen. We moeten nog meer zetten op werkgelegenheid. Daar hebben we behoefte aan. En we moeten dus aansluiten bij de rest van Nederland. Nou, de VVD had daar denk ik een heel goed programma voor. En dan kunnen we bij allerlei soorten partijen kunnen we daar mee oparbeiden. Nou, we zullen mooi zien wat uitslag wordt. Dan hebben we verschillende mogelijkheden denkbaar. Maar de VVD, de grootste partij van Nederland, is natuurlijk gewoon gesteerd om daar een goede invulling in te gaan. En Friesland vooruit te helpen. Nou, Friesland is net de partij dat de VVD de grootste partij is. Dat is nou nog de Partij van de Arbeid. En dat morgen nog zo is, ja, dat is echt aan jou. Ja, zij is het, Erik. Het is om jou morgen thuis om te bepalen of je kiezen. En dan geven we vanuit als democraten of wat je kiezen. En we zijn haast aan het eind van dit programma. We gaan naar het eerste drie kwartier hier we Azing Waldhaus. Die zien licht schienenlied over het debat. Nou, Erik Betten van het Fries Dagblad. Erik, twee wat een oorsoortige debat, hè? 1 op 1 debatjes die we hier. Wat valt hij daarin op? Nou, je ziet dat er wel duidelijk verschil is tussen de stedenleden die het wat wend zijn om te reageren en oren die toch denken van hé, dit format, dat is toch even wennen. En in sommige gevallen roept dat wat uit op een soort robwedstrijd. Van ik in het hutste terug jou hinnen praten. En in andere gevallen kwam er toch een heel mooi inhoudelijk debat uit in 2,5 minuut. Wat heel knap is, vind ik. Waar voest er nou eigenlijk de beste, jong? Nou ja, ik vond een tal listloekers het goed doen. Maar ik vond Reds van de Honing had ik in aanwijzen. Maar toch wel heel mooi ermee badje. Maar die format van een stem op de FNP is een stem chin lip. Of wat hier. Nou, one-liners.
Die er heel goed... is een deerstek voor de lip. Ja, precies. Ja. En het mekka van Mr. Kansen en zo. Nou ja, dat er heel toe en dat is leuk om te zien. En dat er in de Steertenek. Hij had de prijs gewonnen voor het beste debater van de laatste 4 jaar hier in de Steerten. En nou just het waarom. Inhoudelijk, wat is die daarop van? Nou, het is heel dreig hè, om in die 2,5 minuut echt inhoudelijk wat deel te zetten. Ik vond het debat over het sociaal beleid, vond ik Venna Veenstra bijvoorbeeld heel duidelijk uitlezen van waarom de SP vindt dat sociaal beleid toch echt bij de provincie thuis zit. En in die korte tijd dat Sadel zetten, vond ik goed slagen. Op wat voor manier kun je die provinciale politiek nou beter bij de burger binnenbrengen? Want nou ja, ik in Friesland is de opkomst vaak net heeg. Alhoewel nog de heegste van Nederland. Ja, het leven? Het is heel dreig, maar ik ben heel blij dat we van een joen in elk geval over de provincie praten. Want dat is vanzelfs, de media spelen direct een rol in. Dat het heel botlandelijke verkiezingen portretteerd wordt. En ik denk dat het toch vooral de interesse van de mensen zelfs wijzen, maar die haar naar die provinciale politiek loekt. Ik denk net dat de provinciale politiek heel gekke dingen dwaan om maar meer belangstelling te loeken. Het is belangrijk werk, ze doen belangrijke dingen. En als ik oud mensen terugkrijgen van dit rekt het mij, dan komen ze wel. Vorige keer wie het 58% nevens mij, de opkomst in Friesland. Verwachten ze dat weer hellen wordt of zult het minder worden? Ik denk dat het zo een beetje op hetzelfde niveau uitkomt. We zullen het afwachten, Erik. Dank voor die analyse. En daarmee ben ik aan de eind van deze hele lange marathon-uitsturing. Eerst op televisie en op internet. Word ik weer op televisie uitstuurd. Aanstom tolle voeren. Onder mij monier al voeren kun je alles zien wat betreft de debatten bij Omroep Friesland. Mij organiseren terug de Leeuwardenkranten. En onder oren het Fries Dagblad met Erik Betten. Ik wens je een hele mooie junta en morgen een hele mooie verkiezingsdag. Doe wat je goed vindt. Ik zou zeggen, stem. Doeg.